Hallo, welkom bij les 3 van de Dutch Survival Kit. In deze les leer je alles over tellen in het Nederlands. Eerst even iets over de woorden om te praten over tellen. Het cijfer is een digit, het getal is een number, als in een combinatie van cijfers, en het nummer is number, als in een deel van een reeks. Er is natuurlijk overlap in die woorden. Wat voorbeelden? Dit is het cijfer 3. 28 is een getal. Dit liedje staat op nummer 1 in de top 40. Nummer gebruiken we ook in woorden als huisnummer en telefoonnummer. Dan de getallen zelf. Ik tel tot 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. De tientallen zijn 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Je kan een eenheid en een tiental combineren. 21, 22, etc. De honderdtallen zeg je zo. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Daarna komt 1000, 2000 enzovoort. En hoe zeg je dit getal? 1100. En dit? 1857. In Nederland betalen we met de euro. We hebben munten en briefjes. Als je daarmee betaalt, betaal je contant. Maar meestal betalen we met onze pinpas. Daarover leer je meer in les 6. Een briefje van 5 euro noemen we vaak een vijfje. En een tientje is 10 euro. En in Amsterdam hoor je soms nog een joetje, de oude bijnaam van 10 gulden. Dit bedrag kan je zeggen als 15,75 euro of 15,75. Hoor je de korte pauze tussen 15 en 75? Nog een voorbeeld. Dit is 35 en dit is 5,30. Let op de komma tussen de euro's en de centen. Dat was les 3. Je kan nu oefeningen maken op de website of naar de video van les 4 kijken. Doei!